We zijn nu op de Zuidas, vlak voor het stembureau West-Zuid-WTC. En we gaan eens even peilen wat de stemming hier is in het hart van Financieel Nederland. Ik heb op de VVD gestemd. En u? Op de Partij van de Arbeid. En u bent een echtpaar? Ja. Dus de strijd tussen de Partij van de Arbeid en de VVD wordt binnen uw huwelijk uitgevochten? Ik denk het niet. Ik denk dat vanavond de VVD en de Partij van de Arbeid, of morgen, dat ze beginnen met een coalitiebespreking. En die coalitiebespreking voeren wij elke dag. Ja, ongeveer. Ja. Partij voor de Dieren. En waarom? Als hoofdreden omdat ze zeg maar als enige partij voor ecologische groei gaan in plaats van voor economische groei. En om dat toe te lichten, het is gewoon een feit dat de grondstoffen in de aarde zeg maar niet voldoende zijn nu om alles maar te kunnen bijbenen wat wij allemaal willen verbruiken hier als rijken in de, ja, als kleine groep op de hele wereld. Het was lang wikken en wegen. Het ging tussen GroenLinks en D66. Dat is meestal een van die twee. Uiteindelijk, het zal een beetje teleurstelling zijn voor mijn naaste familie, is het GroenLinks geworden. Ja, dat is natuurlijk eigenlijk een privévraag, maar voor mij de milieuvriendelijkste partij, dat is de Partij voor de Dieren. En ook ja, vanuit een ideaal. Ja, hun ideaal is dan een heel klein beetje ook mijn ideaal. VVD en de Partij van de Arbeid gaan vrijwel gelijk op. Uit de laatste peilingen van gisteravond bleek dat de VVD nog net even iets voor ligt. 35 zetels om 34 voor de Partij van de Arbeid. Ik ben van het ondernemerstype. Ik heb ook jarenlang zeg maar, ben ik bestuurder geweest van grotere bedrijven. En ik denk dat bij mijn profiel de VVD het beste past. Juist, waarom heeft u Partij van de Arbeid gestemd? Ik heb altijd op de Partij van de Arbeid gestemd. En waarom? Omdat ik vind dat hun programma beter is en socialer is dan de VVD. Nou, ik hoop op een wat meer rechtskabinet, maar dat zit er niet in. Ah, en u? Ik hoop een beetje links van het midden. Ik hoop ieder wel op een beetje links georiënteerd middenkabinet. Dat zal denk ik sowieso wel worden, denk ik. Wat vind je ervan dat je voor een partij hebt gestemd die waarschijnlijk gewoon weer in de oppositie plaatsneemt met een aantal mensen? Nou, ten eerste denk ik dat ze juist kans maken om er wel in te komen, omdat er nu zo'n versplintering is, dat de grotere partijen, die kunnen onderling ook niet met elkaar overweg, dus die gaan kijken naar de kleinere. Al jaren op D66 en dat doe ik weer. Ik heb gehoord dat het niet zo goed gaat met D66, dus ik gun ze de stem van harte. En waarom stemt u doorgaans op D66? Omdat ik dat nog steeds het redelijk alternatief vind. Voor? Eigenlijk voor alles. Ook voor Europa, voor geld, voor milieu, voor werk en diverse andere zaken. Bovendien, die Pechtold, die mag ik wel.